Goeiedag iedereen te Hulst, meer bepaald terug aan het grenspunt. Kapellebrug Hulst met Stekene, Kemzeke dus, Oost-Vlaanderen. En de linkerkant ook de Klinge, die afhangt van Sint-Gilles-Waas. Dus interessant, nog een nieuwe update hier. Momenteel zonsopgang, dus meer bepaald in Nederland mag je maar pas vliegen bij zonsopgang. Niet in de nacht, in België mag dat wel. Dus hier nog een beeld op het grenspunt, momenteel wel rustig op deze 15. Natuurlijk, de vakantie is een aantocht gegeven. De lijnbus, Flixbus van de lijn, dus ook vervoer op aanvraag. Dus ik ga onmiddellijk even België binnenvliegen. Het is natuurlijk wel belangrijk die regelgeving. Opnieuw, België mag je in de nacht vliegen, mits bepaalde aanpassingen ook met je drone. Moet je ook een lampje op je drone voorzien. En dan hier nog even te Kemzeke, de Flixbus van de lijn. Dus meer bepaald die Flixbus breng je naar Hulst busstation. Dus de mogelijkheid van de Klinge naar Hulst busstation. Alle andere haltes. En dan vanaf de Klinge kan je de lijn 21 nemen naar Sint-Niklaas. Heb je dus de rechtstreekse verbinding. Mits natuurlijk de mogelijkheid om om 7:03 rechtstreeks te vertrekken van Hulst busstation naar Sint-Niklaas. Dat is maar 1 bus per dag. Van de lijn weer bepaald in de week. Dus de oplossing via Hoppin en dan de gewone aansluiting van de lijnbus 21. Even een overzicht. Ja, nog altijd wel hier het probleem dus dat bepaalde vrachtwagens niet mogen binnenrijden. Omdat er dus werkzaamheden zijn. Dus zoals hier momenteel terug de informatie van voor de omweg. Dus in dit voertuig gaat waarschijnlijk terug België binnenrijden of via de Klinge. Dus die gaat terug België binnen. Ja, over minder dan 2 kilometers heb je de E34 aansluiting verder. En dan ook automatisch heb je de mogelijkheid tot andere verbindingsroutes. Even de vrachtwagen terug richting op van de E34. Ja, er is redelijk veel wind, daarmee ook deze rustige vlucht. Ook wel belangrijk. De windsnelheid, windrichting, windvlaag. Het is een stijgende lijn. Windvlagen tot over een uur 40 km per uur. Dus ook al wel redelijk fel. Voor het vliegen met een drone moet je dus wel aanpassingen voorzien, minder hoogte en dus ook iets rustiger vliegen. Nog een beeld hier op de vernieuwing van de Gentse Vaart. Dus voor de fietsers al de mogelijkheid hier, zie ik aan de rechterkant. Het fietspad is vernieuwd. Ook de linkerkant en dan moet je invoegen naar 1 fietspad. Ja, er zijn meer hindernissen, laat staan op de vernieuwing hier van de Gentse Vaart. Meer bepaald ook omwille van de snelheid. Men heeft ook gezegd hiervan, vroeger reden de voertuigen soms te snel. En er zijn dus aanpassingen met de vernieuwde route, dus dat je minder snel kan doorrijden. Dat is wel een goede zaak. Natuurlijk, een vlot doorstromingsverkeer is van belang, maar bon, de snelheid moet beperkt worden. Hier nog een mooi overzicht richting terug op van Kapellebrug. Het grenspunt en dan ook wel van belang. Verder heb je dus nog altijd die werkzaamheden die bezig zijn. Ook voor de fietsers.
Belangrijk, je kan dus doorfietsen tot een bepaald punt en dan moet je de omweg nemen via het bos. Meer bepaald hier dus de werkzaamheden. Het is beurtelings verkeer, er staan ook verkeerslichten. En dan verder kom ik aan het rondpunt. Hier was daar geen rondpunt aanwezig met de Molenstraat, dus dit volledig nieuw. Hier ook even een close-up op het nieuwe rondpunt. Het is ook interessant, even de kilometers hier in beeld. Dus terug naar het grenspunt van dit punt is feitelijk 3 kilometer, iets minder dan 3. Heb je ook de Klinge 3 kilometer, Sint-Niklaas 13, Antwerpen 31 en Hulst binnenstad 1 kilometer. Hier ook opnieuw met dit rondpunt. Het is wel een rustige snelheid mogelijk. Dat is ook wel een feit. Je kan dus niet meer rechtstreeks doorrijden zoals vroeger. Maar bon, er is een verbeterde verbindingspunt. Dat is wel duidelijk hier. Dus linkerkant Molenstraat. En dan verder op terug naar België hier links. En dan de entree voor Hulst. Hier ook de vermelding, dus Nederland. Die man is natuurlijk al 3 kilometer in Nederland. Rechts de Wittebrugstraat, dus mogelijkheid met de fiets. Dan is men terug vertrokken feitelijk naar binnenstad Hulst. Ja, met de fiets redelijk vlot van dit punt. Kom je nog aan Hulst Bikepark. En dan kan je direct Hulst binnen fietsen. Dus hier links Hulst Bikepark. En dan zicht op Hulst binnenstad. Ja, het is momenteel bewolkt weer, veel wind. Dus de vlucht beperkt zich tot deze zone. Er is wel een overzicht van de binnenstad hier.